Sergio, Henk, we hebben Batman en Robin in Zittert. ja, wist je dat nog niet? Nee, het is nieuw voor mij. Nou, Vertel. het is bedacht door Paul Heffels in, in de Limburger. Ja, Hij is een column geschreven dat we twee superhelden hebben in onze gemeente. En ja, dat kennen we niet tegen zijn. Maar ik denk dat we veel meer superhelden hebben in Zittert-Geleen als we die bemoeienis van het GOB niet hebben gehad. Deze beide heren zijn overladen met subsidiegelden de afgelopen jaren. En ja, mogen nu dan het GOB gaan promoten. Ik heb daar wel een beetje moeite met haar. Dus, ja, Batman en Robin, wie ik dat op een gegeven moment las in de krant. En op de Limburger van Paul Heffels, dat stukje. Toen dacht ik, hé, verzekerd. Voor sigaret, ja. Nee, het zijn natuurlijk hele mooie initiatieven. Maar die mensen krijgen ook alle gelegenheid, alle financiële middelen, alle medewerking. Ja, dan is het heel makkelijk. Ik zou zeggen, maak iedereen Batman en Robin. En maak nog eens gebruik van de kwaliteiten van de lui in plaats van ze allemaal tegen te werken. Sergio, de dugout in de Frankendaal, Campercool. Dat hadden we eigenlijk de volgende Batman en Robin kunnen zijn. Motten zijn zelfs. Ja. We hebben heel veel helden in onze gemeente, maar die werden allemaal ja, het leven zoer gemaakt door ons college. Dat is wel heel jammer. Zij bepalen wie onze Batman en Robin is. En dat zou eigenlijk andersom moeten zijn. Ja, wat er nu vaak niet begrepen is, dat een lokale partij geen subsidies krijgt. Mhm. En als je dan kijkt naar de grote partijen, die hebben natuurlijk heel veel meer mogelijkheden als de kleine partijen. Dus ze zijn sowieso al in het voordeel. Ja. Maar los daarvan, als ik zie wie de dugout, die mensen dat allemaal over voorbereid, dus in de puntjes, dus de laatste cent, dan denk ik waarom niet gebruik maken ook van die Batman en Robin. Ja, dat zegt ze heel terecht. Dat hij gefaciliteerd moet worden in plaats van geregisseerd. Hè? Maar de gemeente wilde het weer regisseren, zoals ze dat eigenlijk overal willen doen. En dan gaat het mis als de gemeente wil gaan regisseren. Participatie. Participatie, Ja. ja. En ik heb het al dikwijls gezegd. Zijn ze niet vaak vergeten dat ze daar zitten, komt doordat de lui op hun stemmen. Ja, maar goed, die lui wordt veel wies gemaakt. Hè? De propagandamolen draait ook gewoon door. Ja, En de negatieve verhalen halen de media niet. De kritische verhalen halen de media niet. De kritische raadsleden halen de media niet. Ja, zo gaat dat, is dat gelijk. dankjewel.